Iedere dag 3 keer. Zo vaak moet Corrie Koenen naar de kelder om daar met een waterstofzuiger aan de slag te gaan. Ja, klopt. Helaas wel. Sinds december vorig jaar hebben ze aan de Lavermeerdervoort in Den Haag een groot probleem. Water stroomt vanuit de kruipruimtes de kelder binnen. Met alle gevolgen van dien. Stank, natte muren, rottende vloeren, beschimmelde spullen. Ik ben nu dus al een tijd daar bezig aan het opruimen om het in elk geval op de vloer zo leeg mogelijk te gaan krijgen, zodat het water zo min mogelijk schade kan veroorzaken. Brieven, telefoontjes en mailtjes naar de gemeente leveren niet veel op. Bewoners zijn verantwoordelijk voor het waterdicht maken van hun kelders, is daar de stelling. Blijft het probleem van de kruipruimtes. Ja, en daar kunnen wij niks aan veranderen. Die kunnen wij niet droog houden zelf. Dat is gewoon veel te veel werk. Ja, nou ja, want dat is gewoon een kruipruimte. Er zit geen bodem in, dus al het water wat daarin komt, daar kunnen wij niks mee doen. Ook bij de buren, een paar huizen verderop, is het helemaal mis sinds eind vorig jaar. Alarmerend hoog grondwater in de kruipruimte, dat zo de kelder instroomt. André Harder bedenkt daarom zelf een ingenieuze constructie met drainagebuizen, opvangputten en pompen om zijn kruipruimte droog te houden. Via deze slang pompen we dat zo in beide gevallen. Ik zal hem even omdraaien en dan kan ik daar wijzen. Daar hebben we een gat in het riool gemaakt. We hebben een terugslagklep ingezet, een zwanenhals tegen de stank. En daar komen alle leidingen in uit. En dat is wel nodig ook. Dus we zagen het water in de kruipruimte omhoog komen en dat liep de kelder in. Dus dat, we zitten met natte voeten al een tijdje. Veel van de spullen die hij er heeft opgeslagen kunnen naar de stort. Andere dingen moeten maanden in de woonkamer drogen. En dan die complete installatie, al met al een enorme kostenpost. Als ik het bij elkaar optel, dan hebben we wel een fikse schadepost in de duizenden euro's, vrees ik. Ja. Harder en zijn buren zijn teleurgesteld. Grondwater waarvoor de gemeente in principe verantwoordelijk is, gaat plotseling omhoog. Maar een goede verklaring komt er niet. Laat staan een oplossing. We dachten dat we een gezamenlijk probleem zouden hebben. Maar met alle mensen waar we contact mee hebben gehad en alle verhalen die we erover hebben gehoord, zeggen ze, ja, jullie hebben een probleem en wij niet.